kijken terug op een fantastische 6e editie van ons sport- en netwerkevent. Waar we 3 sporten hebben gedaan: wandelen, fietsen en padellen. Vitaliteit blijft een superbelangrijk onderwerp voor ons en daar blijven we ook aandacht aan besteden. Het hoogtepunt van vandaag, het feit dat je met zoveel verschillende mensen spreekt. Om het genot van een sportieve activiteit, mooie plek, goede sfeer, helemaal top. Mijn winmoment was het volhouden in de gevorderde groep na de eerste pauze. Het viel toch wel tegen, het was heuvelachtig, we gingen hard. Ik was toch wat minder getraind dan ik had gedacht. Ik kon nog aansluiten, het was echt een mooie overwinning. De ondernemers die er vandaag niet bij waren, hebben eigenlijk een hele goed georganiseerde dag gemist. We hadden echt fantastisch weer, een heerlijk zonnetje. De temperatuur was goed, gezelschap was goed. Het is een mooi landschap en een goede barbecue aan het eind. Ja, dan heb je toch een hele hoop gemist.